Het sturen van pakketten naar VS staat voorlopig on hold. Dat is gisteren bekendgemaakt door SeaPost International hier op Curaçao. Die laat weten dat vanaf donderdag 27 augustus alle verzendingen van brieven en pakketten naar Amerika worden opgeschort tot nader order. De reden hiervoor is het uitvoeringsbesluit, de Executive Order, dat de Amerikaanse overheid heeft uitgevaardigd en dat wordt vandaag 29 augustus van kracht. En dat betekent dat de belastingvrijstelling die gold voor pakketzendingen met een waarde tot $800 wordt afgeschaft. En dit heeft directe gevolgen voor alles wat vanuit Curaçao naar Amerika wordt verzonden. Er zal een minimum invoerrecht van 10% worden toegepast op de waarde van de goederen die naar de VS worden gestuurd. En dat betekent dus dat het veel duurder wordt. SeaPost betreurt het ongemak en blijft zich inzetten om de dienstverlening naar Amerika zo spoedig mogelijk te hervatten.